In de naam van de Vader, en de Zoon en de Heilige Geest. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde voor God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Beste zusters en broeders in Jezus Christus, welkom in deze viering. Vandaag horen we in de evangelielezing dat goed en kwaad naast elkaar bestaan. Jezus spreekt over de akker, waar de tarwe en het onkruid samen groeien. Deze gelijkenis is een aansporing tot geduld en vertrouwen dat het graan ondanks alles zal groeien en rijpen. Als kinderen van God bidden wij in deze viering voor iedereen die ons gebed nodig heeft. En belijden we onze zonden. Bekeren we ons tot God om de heilige Eucharistie goed te kunnen vieren. Onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven.
Laat ons bidden. Heer God, uw wijsheid en goedheid en uw mateloos geduld gaan alles begrijp te boven. Wij bidden u, bevrijd ons van kleinmoedigheid. Geef ons geduld met onszelf en met elkaar. In het vertrouwen dat gij alles ten goede leidt. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. De eerste lezing is uit het boek der wijsheid. Naast u is er geen andere God die zorg draagt voor alles. Geen andere God voor wie gij waar zou moeten maken dat gij niet onrechtvaardig hebt veroordeeld. Uw macht is de grond van uw rechtvaardigheid en dat gij over alles heerst, behandelt gij allen ook met zachtheid. Waar men aan uw volstrekte macht niet gelooft, daar toont gij uw kracht. En bij hen die haar ervaren hebben, neemt gij al grond tot overmoed weg. Gij echter, die over de macht beschikt, met veel zachtheid spreekt gij uw oordeel uit. En gij bestuurt ons met veel goedertierenheid. Want gij kunt uw macht tonen wanneer gij maar wilt. Door zo te doen hebt gij uw volk geleerd dat de rechtvaardige een vriend van de mensen moet zijn. En gij hebt uw zonen hoopvol gestemd dat gij, daar waar gezondigd wordt, de kans tot inkeer biedt. Woord van de Heer. Dank God.
tweede lezing is uit de brief van de heilige apostel Paulus aan de Romeinen. Broeders en zusters, de geest komt onze zwakheid te hulp, want wij weten niet eens hoe wij behoren te bidden. Maar de geest zelf pleit voor ons met onuitsprekelijke verzuchtingen. En hij die de harten doorgrondt, weet waar de geest op zint, want hij pleit voor de heiligen naar Gods bedoeling. Woord van de Heer. Hier zal bij u zijn. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. In die tijd hield Jezus de menigte deze gelijkenis voor. Het rijk der hemelen gelijkt op een man die op zijn akker goede zaad had gezaaid. Maar terwijl de mensen sliepen, kwam zijn vijand, zaaide onkruid tussen de tarwe en ging heen. Toen de halmen opgeschoten waren, de vrucht hadden gezet, was ook het onkruid te zien. Nu gingen de knechten naar hun meester en zeiden hem: Heer, ge hebt toch goed zaad op uw akker gezaaid. Hoe komt het dan dat er onkruid op staat? Hij antwoordde: Dit is het werk van een vijand. De knecht zeiden tot hem: Wilt ge dan dat we het bijengaren? Maar hij zei: Nee, ik ben bang dat ge, wanneer ge het onkruid bijengaart, de taar voor mij uittrekt. Laat beide samen opgroeien tot de oogsten. En met de oogsttijd zal ik de maaiers zeggen: Haal eerst het onkruid bijeen en bind het in bushels om te verbranden. Maar slaat de tafel op in mijn schuur. Een andere gelijkenis hield Jezus hun voor. Het rijk der hemelen gelijkt op een mosterdzaadje dat niemand op zijn akker zaaide. Dat is wel het allerkleinste zaad, maar wanneer het is opgeschoten, is het groter dan de andere tuingewassen. Het wordt een boom, zodat vogels in zijn takken komen nestelen. Nog een andere gelijkenis vertelde Jezus hen. Het rijk der hemelen gelijkt op een gids die een vrouw in 3 maten bloem verwerkte, totdat deze in hun geheel gegist waren. Dit alles sprak Jezus tot het volk
in gelijkenissen. En zonder gelijkenissen leert hij hen niets. Opdat in vervulling zou gaan het door de profeet gesproken woord. Ik zal mijn mond openen in gelijkenissen. Ik zal openbaren wat verborgen is geweest vanaf de grondvesting der wereld. Toen liet hij de meegenen te gaan en keerde naar huis terug. Zijn leerlingen kwamen nu naar hem toe en zeiden: leg ons de gelijkenis uit van het onkruid op de akker. Hij gaf hun ten antwoord: die het goede zaait, is de mensenzoon. De akker is de wereld. De goede zaad, dat zijn de kinderen van het rijk. Het onkruid, de kinderen van het kwaad. De vijand die het zaaide, is de duivel. De oogst is het eind van de wereld en de maaiers zijn de engelen. Zoals nu het onkruid wordt bijeengebracht en in het vuur verbaald, zo zal het ook gaan op het einde van de wereld. De mensenzoon zal zijn engelen uitzenden en zij zullen uit zijn rijk bijeenbrengen allen die tot zonde verleiden en ongerechtigheid bedrijven, om hen in de vuuroven te werpen, waar geveen zal zijn en tanden geknaas. Dan zullen de rechtvaardigen in het koninkrijk van hun vader schitteren als de zon. Wie oren heeft, hij luisteren. Woord van de Heer. Beste zusters en broeders in Jezus Christus. In het evangelie van vandaag spreekt Jezus tot ons over het rijk der hemelen door de gelijkenis van het goede zaad van tarwe en het onkruid. Heilige Matthäus schreef zijn evangelie voor de Joden die Jezus hadden gezien als de zoon van Maria en Jozef en niet als de zoon van God, de Messias of de koning. Jezus heeft tot het volk in gelijkenissen gesproken en zonder gelijkenissen leert hij hen niets, opdat in vervulling zou gaan het door de profeet gesproken wordt. Ik zal mijn mond openen in gelijkenissen. Ik zal openbaren wat verborgen is geweest vanaf de grondvesting der wereld. Jezus openbaart alles wat gaat gebeuren tijdens zijn tweede komst. Hij is de persoon die goede zaad zaait, maar Satan komt om onkruid te zaaien tussen de goede zaden. Ze groeien samen op. Jezus weet wat er
zou gaan gebeuren als iemand het onkruid wil bijeengaan. Als iemand het onkruid wil bijeengaan, wordt de tafel ook meegetrokken, want ze lijken op elkaar. Wij kunnen het verschil tussen de goede planten en het onkruid alleen zien als ze de vruchten dragen. Daarom zei Jezus, wacht tot de oogst, zijn tweede komst. Vorige week was ik de brief van heilige Jacobus aan het lezen. Op een moment heb ik hoofdstuk 2, 30 gelezen. Het zegt, want onbarmhartig zal het oordeel zijn voor hem die geen barmhartigheid heeft bewezen. Maar de barmhartigheid triomfeert over het oordeel. Meteen ging mijn gedachte naar wat Jezus in Lucas hoofdstuk 36 heeft gezegd. Wees barmhartig zoals jullie Vader in de hemel barmhartig is. En naar Matthäus hoofdstuk 25. Dan zal de koning tegen hen die aan zijn rechterhand staan zeggen, kom gezegenden van mijn Vader, neem het koninkrijk in bezit wat vanaf het begin van de schepping voor jullie klaar ligt. Want ik had honger, jullie hebben me te eten gegeven. Ik had dorst, jullie hebben me te drinken gegeven. Ik was vreemdeling en jullie hebben me opgenomen. Ik was naakt en jullie hebben me gekleed. Ik was ziek en jullie hebben naar mij omgezien. Ik zat in de gevangenis en jullie kwamen naar mij toe. Toen vroegen ze, wanneer hebben wij deze dingen gedaan? Jezus zei, ik verzeker jullie, alles wat je voor een van deze minste broeders voor mij hebt gedaan, hebt gij voor mij gedaan. Alle dingen met de namen, het eten geven, water geven, kleding geven, bezoeken, spreken over barmhartigheid. Ja, de barmhartigheid triomfeert over het oordeel. Wij zijn de goede zaden. Wij groeien samen met het onkruid. Jezus vraagt tegen ons, wees barmhartig zoals jullie Vader in de hemel barmhartig is. Dit is de vruchten die wij gaan dragen in deze wereld en waar wij de getuigen van God worden. Amen. Laten we gaan staan om ons geloof te belijden. Ik geloof in God, de almachtige Vader, schepper van de hemel en aarde, en Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de macht van Maria, geleden heeft van de Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nederland is gezegd, de derde vrees is tot de doden, die opgestegen is in de hemel, zit aan de rechterhand van God, de almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de levenden en doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de heilige katholieke kerk, de gemeenschap van heiligen, de vergeving van de zonden, en verrijzenis van het lichaam, en eeuwig leven. Amen.
bidden wij tot de hemelse Vader, die onze harten doorgrondt en met zijn geest onze zwakheid te hulp komt. Dat allen die geloven leren verdraagzaam te zijn en geduldig met hun medemensen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Dat er een einde komt aan alle vormen van boosaardigheid en zelfzucht, zodat de wereld in vrede kan leven. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Dat mensen die onrechtvaardig bejegend worden, hulp krijgen in hun moeilijkheden en gesterkt worden door Gods nabijheid. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Dat wij in onze gemeenschappen zorg dragen voor elkaar, zoals God zorgt voor ons. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor alle mensen die wereldwijd slachtoffer zijn van het coronavirus. En voor allen die patiënten met hun zorg en deskundigheid begeleiden. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden wij voor onze eigen intenties. Vandaag in het bijzonder voor Plonie Zoet van Vliet, Kees van de Akker, Helena Kowalczyk, Maria Paalvast Korenburg, Cornelis Paalvast, mevrouw Oosthoorn-Ruis, mevrouw Riet van Beurden van de Moor, mevrouw Waldman de Gooier, Trees van de Pas Pietersen, Harry van de Pas, Corrie Bruinseels van Mechelen, Suus Franken Beekman, Kees van Heiningen, Jan Seidenbos, Jan Korswagen, Truus Mers van de Valk, Martin Kuil, Bart Ruigrok, Antonie Lambertus Puinder, ouders van de Pas van Mil, familie van de Plas Lips, Piet van Potten, Franciscus Laurentius Geerders en Annie Jette Koogje. Barmhartige God, u geeft groeikracht aan uw rijk, ondanks onrecht en tegenwerking. Geef ons het vertrouwen dat u alles ten goede leidt. Door Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Amen. De gaven van brood en wijn worden nu op het altaar geplaatst voor de viering van de Eucharistie. U kunt zich daarbij aansluiten met een bijdrage voor de collecte. In deze bijzondere tijd kunt u uw bijdrage overmaken naar de bankrekening van uw deelgemeenschap. Informatie vindt u op de website van de parochie of van uw geloofsgemeenschap.
Bid zusters en broeders, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God de Almachtige Vader. Mogen we hier. Hier, uw tafel is gedekt, de gaven staan klaar. Wees gij de gastheer in ons midden. Gij elk van ons zijn plaats en taak. Te midden van het volk dat gij geroepen hebt, door Christus onze Heer. De Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal, door Jezus Christus onze Heer, die eenmaal door de dood is heen gegaan, het ontzagwekkend wonder heeft volbracht, die ons wegvoert uit het slavenhuis van dood en zonde, om te zijn uw uitverkoren en geheiligd volk. Koning en priester worden wij genoemd. Uw grote daden, God, verkondigen wij overal, dat gij ons uit de duisternis geroepen hebt, om nu te leven in uw onvergankelijk licht. Daarom met alle engelen, machten en krachten, met alle die staan voor uw troon, loven en aanbidden wij u en zingen u door vol vreugde. God onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want gij hebt ons tot leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien wij uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossend God, uw hulpend gaan. Nooit willen wij vergeten hoe gij één werd met ons in lijden en dood. Onze laatste maakt gij tot de zijne. Zijn trouw werd de onze. Blijvend zijn wij uw dank verschuldigd om hem. God, onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest, dat zij voor ons het lichaam en bloed worden van uw veelgeliefde Zoon Jezus Christus. Toen het Paasfeest op handen was, kwam zijn u, hij had de zijne in de wereld gemeen. Nu gaf hij hun een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. In het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar u, God, zijn almachtige Vader. De zegen uitgesproken, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden:
Neem en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: Neem deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Trouw aan dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, zijn overgave in lijden en dood, en de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bidden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl wij vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim ons liefde, raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar en leid haar, geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan Paus Franciscus, aan onze bisschop Johannes en alle die gij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook diegenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart, en vergeet niet hen die door de dood van ons zijn heen gegaan. Samen met uw volk, met Maagd Maria, de moeder van de Heer, met heilige Jozef haar bruidegom, met de apostelen, madelaren en al uw heiligen, met heilige Ludwina, Petrus, Andreas en Paulus, samen met ook allen ter wereld die op u hun vertrouwen hebt gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid, herkennen wij uw grootheid en brengen wij u ons dank door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Laten we bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals we vergeven onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef genade vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid altijd vrij mogen zijn van zonde
en beveilig tegen alle angst en onrust, terwijl wij uitzien naar de zalige vervulling van ons hoop, de komst van ons verlosser, Jezus Christus. Want van u is de koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Om vrede bidden wij, veraf, maar ook dichtbij in ons eigen leven. Dat het woord wat in ons hart gezaaid is, vrede mag brengen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op ons zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. De vrede des Heeren zij altijd met u. Wenst elkaar de vrede. Wat is gewoner dan samen eten? Wat is heiliger dan dat? We delen van wat gezaaid is, opgegroeid, vermalen, gekneed en gebakken. In de duur is het heilig als gave aan ons. De Heer zelf, die in ons midden komt. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie het lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek is als gezond worden. Bidden wij samen het gebed bij de geestelijke communie. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het heiligste sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart. Ik kom met u. Verlaat mij nooit meer. Adem van God.
vol goedheid en liefde, toont zich de Heer. Hij liet ons de gedachtenis na van zijn wonderen. Voedsel gaf hij aan die hem vereren. Laat ons bidden. God onze Vader, wij zijn gesterkt door het sacrament van uw liefde. Beveilig het goede zaad dat gij in ons hebt neergelegd. Dan zal het ondanks ons onmacht en zondigheid vruchten voortbrengen van gerechtigheid door Christus onze Heer. De Heer zal bij u zijn. De levende zegenen en behoeden u. De levende doen zijn aangezicht over u lichten en zijn genade. De levende verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede. Zegen u de almachtige God, Vader, Zoon en de Heilige Geest. Laten we gaan in vrede van Christus. Amen.